Minister Lilian Ferrier van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft een persconferentie belegd waarin ze de samenleving verder heeft geïnformeerd over de op handen zijnde transformatie van het Instituut voor de Opleiding van Leraren, het IOL, naar de Anton de Kom Universiteit. Ik zei het al, we hebben gekozen om de media uit te nodigen, omdat er heel wat onrust is. Dat zal u ook al hebben gehoord. En tegelijkertijd is het nodig dat we het publiek informeren en dan vooral de aankomende studenten met betrekking tot de situatie die zal ontstaan. We hebben afgelopen donderdag, dat was 28 juni, hebben we ervoor gekozen om in eerste instantie de direct betrokkenen, en dat zijn sowieso de docenten van het IOL, te informeren over wat deze transformatie of incorporatie zal inhouden. En om ook tegelijkertijd hun inbreng en medewerking te vragen met betrekking tot de zaken die nog moeten gaan gebeuren. Want u begrijpt, ik zei al, we hebben de commissie heeft het voorbereidend werk gedaan vanaf 2016. Als je een beslissing neemt, dan moet je bepaalde stappen doen. En ik wil even voor de mensen een vergelijking nemen met de werkzaamheden aan de Zwarte Novemburgstraat. De eerste stap was, het verkeer gaat niet meer door. En we gaan met dit deel beginnen en dat gaan we afmaken voor we verder gaan met het tweede deel. En natuurlijk was er ook veel ophef van ja, hoe ga je de Zwarte Novemburgstraat afsluiten en hoe gaat dat gaan? Maar het zijn keuzes die we moeten maken. Of je gaat door met een situatie die alleen maar slechter wordt, of je zegt ik neem een beslissing om het blijven structureel te verbeteren. En dan moet ik bepaalde maatregelen nemen. En u ziet allemaal, het eerste deel van de Zwarte Novemburgstraat is af. En ze zijn nu met het tweede deel bezig. En dat is planning en dat is hoe je de zaken aanpakt. Nou, met deze maatregel van incorporatie van het IOL binnen de Adicus is het niet anders. Want wat hebben we gezien? De kwaliteit van ons onderwijs in Suriname gaat steeds meer achteruit. De afgelopen 40 jaar is het geleidelijk aan steeds maar naar beneden gegaan. En we zitten nu in een situatie dat we eigenlijk al niet meer voldoen aan de eisen, de opleidingseisen van de regio. En ik heb na mijn laatste bezoek uit Washington heb ik zelfs aan de president gezegd, Haiti is ons bezig in te halen. Guyana is ons al met de rassenschreden voorbij gestreefd. Dus moeten we een keuze maken. Nu en dan inderdaad een beetje ingrijpend, lijkt het, maar het is goed voorbereid. Of laten we het zo gaan en gaan we steeds maar elk jaar huilen om de slechte schoolresultaten. Want het gaat gewoon door. Als je werkt met een team dat niet volledig bevoegd is, dat dan weer anderen opleidt die dan ook niet volledig bevoegd zijn. En nogmaals, het werkt door tot ons onderwijs op basisniveau. Waar ik nu 80% van mijn leerkrachten heb die eigenlijk alleen maar onderwijzeressen A zijn en daarom niet bevoegd om in de bovenbouw van het basisonderwijs les te geven. Hetzelfde geldt voor de pedagogische instituten. Nogmaals, hoe komt het als jij op een IOL mensen hebt die alleen maar hun MOA hebben, dan zijn ze niet, laat maar zeggen, zwaar beladen genoeg om dat over te dragen. En dat bedoel, dat is gewoon heel logisch. Dus, ja, een moeilijke beslissing. Maar net zoals bij de Zwarte Novemburgstraat de eerste stap was, we laten het verkeer niet doorgaan, hebben wij nu gezegd, en wij, dat is het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, geen nieuwe inschrijvingen dit komend schooljaar.
2018, 2019 geen nieuwe inschrijvingen op het IOL zoals het nu bekend staat. Maar dat wil niet zeggen dat de studenten die straks hun HAVO-diploma of IMIO hebben of SPI of Latin, hè, dat die niet kunnen studeren. Dat is nooit gezegd. Want we hebben wel voor een vervanging gezorgd. En dat is een schakelprogramma waar we nu hard mee bezig zijn. Zodat die studenten in elk geval voorbereid zijn op hun opleiding als leraar in de toekomst. Maar ze gaan niet direct met die opleiding beginnen. En het is niet, laat me dat ook direct zeggen, het is niet het schakelprogramma van de universiteit. Het is zelfs breder. Omdat daar zaken aan de orde zullen komen, los van de talen, Nederlands en Engels. Ook binnen de universiteit wordt er heel erg veel geklaagd. Ja, laat me het gewoon maar zeggen, geklaagd. Over het niveau en de taalbeheersing, met name Nederlands en Engels. Nogmaals, we zijn geïntegreerd in de regio. Als jouw Engelse taalbeheersing niet voldoende is, hoe ga je aansluiting vinden? Dat zijn dingen waar we ons serieus over moeten buigen. Dus Nederlands en Engels sowieso in dat schakelprogramma. Maar ook vakken als wiskunde en statistiek. Want je bent nu verbonden ook aan die universiteit. Je zal ook onderzoek moeten doen. Je zal die vaardigheden om een goed onderzoeksproject en rapport te maken, die zal je moeten beheersen. Hetzelfde geldt voor economie. En dan niet economie zoals het nu nog wordt gedoseerd, helaas, op onze HAVO-instituten. Nogmaals, het is achterhaald. Economie moet omvatten ook zaken als management en organisatie. We moeten onze studenten al op dat niveau veel breder opleiden. Maar dat komt in het vervolg. Maar dan komen er een aantal andere vaardigheden. ICT. Want een heleboel studies zijn nu online. Als wij een samenwerking aangaan met de UWI, dan moet je ook online kunnen studeren. Dus je moet je ICT moet je goed beheersen. Zaken als ethiek en studievaardigheden. En waarom ethiek? Onze studenten zijn te vaak en te lang en te veel opgeleid met copy-paste. Met, zo hebben we het altijd gedaan, dus we doen het nog zo. Cognitieve ontwikkeling betekent dat je nieuwe informatie krijgt en dat je kan aanpakken. Anders ontwikkel je je niet. Als je altijd maar dezelfde examenopgave hebt gedaan en je denkt dat je daarmee nu een hoog cijfer gaat halen, dan ontwikkel je niet. Want het moment dat jij in die samenleving komt en je moet presteren en je moet een link leggen met de omstandigheden van je land, want het gaat allemaal om Suriname, en je hebt het nooit geoefend, dan ga je het ook niet kunnen. En dat zijn dus zaken waar we nu naar gaan kijken. Je moet die innovatieve en die creatieve oplossingen voor de problematiek en de problematiek van je eigen land, Suriname, die moet je kunnen ontwikkelen. Dus in die basis, dat instapprogramma of dat schakelprogramma, ga je leren dat soort dingen. En we gaan het niet meer pikken dat je, dat je naar Wikipedia gaat en een stuk overschrijft en dat neemt als te zijn jouw scriptie? Echt niet. He, je moet zelf gaan denken. Van wat betekent het? Nou, dit zijn dingen die gebeuren. En we weten dat het gebeurt. Maar we willen een wetenschappelijke opleiding. En we willen leraren die gevormd zijn zoals het internationaal wel de gewoonte is. En dan komen er zaken bij. Omdat we niet alleen te maken hebben met Suriname en de ontwikkeling van het onderwijs van Suriname. Maar we zijn ook, ons staatshoofd is nu weer naar een staatshoofdenmeeting van CARICOM. En sinds 2017, vorig jaar, zijn we ook gecommitteerd om te gaan voldoen aan de eisen van de CARICOM met betrekking
tot internationale niveaus. En dat, u ziet hier dan, bijvoorbeeld bij 6, dat is bachelor's. Maar dat wil zeggen dat wanneer een student of aan de universiteit een bachelor's krijgt, dat het wel vergelijkbaar moet zijn met wat er in UWI gebeurt en hetzelfde voor de Latijns-Amerikaanse landen. Het moet één niveau zijn. Dus die transformatie naar de universiteit heeft er niet alleen mee te maken dat we de docenten van het IOL gaan upgraden, want als je MOA bent, als je alleen maar je MOA hebt, dan is dat niet voldoende. Je zal je MOB moeten halen en de mensen die hun MOB hebben, die zullen hun masters moeten halen. En zelfs meer. En daar zijn we mee bezig om die trajecten allemaal uit te zetten. Dus, er wordt gezegd van ik bepaal als minister, niet ik bepaal. Ons land, Suriname, door de staatshoofden, heeft zich gecommitteerd, internationaal. En we zullen dus moeten voldoen daaraan. We kunnen niet blijven zeggen, we doen niet mee. Want dan kunnen we het over 10 jaar, dan kunnen we inderdaad Suriname wat onderwijsniveau gaan constateren dat het niet meer meetelt. Incorporatie heeft nog meer voordelen. Namelijk, niet alleen kwaliteit die naar boven gaat, maar zeker ook voor de universiteit, dat ook daar dat we gaan evalueren. Evaluatie is heel erg belangrijk. We gaan kijken naar welke opleiding hebben we nodig, hoe is dus de stof, moeten we dat niet aanpassen? Er zijn docenten en een van de IOL-docenten heeft terecht de opmerking gemaakt. Ik ben IOL-docent, ik heb gewerkt, dat was volgens mij economie. Ik heb gewerkt aan mezelf, long life learning. Ik ben nu op dat niveau. En als ik ga integreren, dan krijg ik te maken met mensen op de universiteit die nog steeds dezelfde boeken gebruiken die ik 16 jaar geleden heb gehad. Dus ook, we gaan ook kijken naar de kwaliteit van het onderwijs op de universiteit. En dat heeft allemaal te maken, nogmaals, dat we de educatieve kwalificaties moeten gaan gelijkstellen. Het is dus nogmaals geen overhaaste beslissing. En het is ook geen traject dat we morgen hebben afgerond. Ik hoop dat u dat goed vastlegt en goed begrijpt. Want men doet net alsof ik zeg van oké, geen nieuwe inschrijvingen, IOL houdt op te bestaan, het is geïncorporeerd en morgen is alles in place. Dat heb ik nooit gezegd, dat is ook niet de bedoeling, dat kan ook niet zo zijn. Wat we in place zullen hebben voor 1 oktober is dat de nieuwe studenten, HAVO en andere opleidingen, dat die zullen kunnen instappen in het schakelprogramma. Dat zal in place zijn. Die commissie is onder leiding van mevrouw De Bies. Mevrouw John zit erin. Mevrouw Shanti Venetiaan. Die zullen met nog anderen van het IOL zelf. Die zullen bezig zijn met hoe gaat dat schakelprogramma. Hoe gaat dat eruit zien? Zijn er nu al mee bezig. Meneer Marshall die zal het transformatieteam voorzitten. Mevrouw Van Dijk Plet zit daarbij van het IOL, Dr. Anders Hassan Khan van de universiteit. Die teams, die commissies, die werken al samen om dat traject te gaan uitzetten. Er zullen dus verschillende werkgroepen komen die zich zullen buigen over de curricula. Maar ook over welke vakken en het upgraden van de vakken en dan tegelijk die link naar de universiteit. De studenten die nu ingeschreven zijn, en het zijn er ongeveer 367, die maken op het IOL gewoon hun oude opleiding af.
Dus dat traject wat we ingezet hebben, dat zal 4, misschien 5 jaar in beslag nemen, totdat deze groep helemaal is afgerond. Maar als we nu niet zeggen stop, dan kunnen we dat traject eigenlijk nooit afronden. Begrijpt u? Begrijpt u? Dat is de gedachte achter nu geen nieuwe inschrijving. Dan is er heel erg veel ruis over, ja, maar wat gebeurt er met de positie van die docenten? De rechtspositie van de docenten, die zal niet veranderen. Er zullen een aantal dingen zijn waar we ons over moeten buigen. Ook daar is de transformatiecommissie mee bezig. Maar hun positie verandert niet. Eigenlijk zouden de docenten, en dan geldt dat zowel voor het IOL als voor de universiteit, het moeten zien als een geweldige kans, een uitdaging, om jezelf, de kwaliteit van jouw vakbeheersing, te upgraden. Ik heb het eerder gezegd, ik ben een voorstander van long life learning. Je kan nu online allerlei cursussen doen die internationaal gewaardeerd worden. Jezelf verder tot ontwikkeling brengen om op een hoger niveau internationaal mee te kunnen doen, is eigenlijk een must. En wat er nu gebeurt is dat we die docenten die kansen bieden om dat mogelijk te maken. Met betrekking tot de VWO's, die zullen dus gewoon zich kunnen inschrijven aan de universiteit. En die zullen dan in het tweede jaar, als ze een lerarenopleiding willen doen, inschuiven in die beroepsvormende fase. Als we kijken naar de geïntegreerde onderwijsopleidingen in het buitenland, dan zie je dat je eigenlijk een academische lerarenopleiding hebt en een universitaire opleiding. En eigenlijk zouden we er naartoe moeten werken dat zo'n student 2 bachelors krijgt. Je hebt je bachelor eigenlijk lerarenopleiding, je hebt je bachelor onderwijskunde. Wat is het voordeel? Het voordeel is dat je in elk geval leert aan de hand van de specialiteiten die je hebt binnen het onderwijs, dat je curricula kan schrijven. Dat je kan differentiëren in bepaalde problematiek van het kind. Nu kunnen de leerkrachten dat niet, want ze zijn sec opgeleid wat hun vaktechniek betreft. Maar die differentiatie, omdat dat academisch is, als je psychologie of onderwijskunde gaat doen, dan krijg je dat op een ander niveau. En nu kunnen ze dat combineren. Dus nogmaals, de studenten die zo'n geïntegreerde opleiding hebben afgerond, die zullen op een veel hoger niveau staan dan nu alleen maar de mensen die het IOL hebben. En dat is waar we met z'n allen naartoe willen. De minister heeft aangegeven dat er een transformatiemanagementteam zal komen. En dat team zal zich vooral bezighouden met de organisatie van dit geheel proces, monitoring en evaluatie en het aansturen van een aantal commissies die in place moeten worden gebracht om dit proces succesvol af te ronden. Ik wil toch nog even aanvullen de commissies die zullen moeten werken. De minister heeft eentje al genoemd. Namelijk het upgraden van de docenten van het IOL naar een masterniveau. Degenen die een MOB hebben, die moeten een masterprogramma gaan volgen. En de anderen die moeten ook een aantal trajecten volgen om op dat niveau te kunnen komen. Er komt ook nog een commissie personeel en salariskwesties, wat ook die zaken zullen spelen. De minister heeft aangegeven dat de docenten
zich wat dat betreft geen zorgen hoeven te maken, omdat zij niet in een nadelige positie terecht kunnen komen en komen dan ze nu zijn. Er komt een commissie voor de curricula. Er moeten nieuwe programma's worden gemaakt voor de studenten om op bachelor en op masterniveau te kunnen worden opgeleid. Die commissies hebben de grootst mogelijke prioriteit. Die zullen dus per direct moeten worden ingesteld. De commissie logistiek en administratieve diensten, gebouwen, terreinen, bibliotheek, al dat soort zaken moeten geïntegreerd worden met de universiteit. En daarvoor zal ook een commissie in het leven worden geroepen om dat te doen. Dus hiermee wil ik ook aangeven dat het niet zo is zoals gesuggereerd wordt, dat we overnight een aantal dingen hebben gedaan. Het is goed voorbereid, maar nu begint het eigenlijke werk. En denk, 1 oktober begint dan de opleiding aan de universiteit. De minister heeft al aangegeven, dat gaat om het schakelprogramma. Want er is ingebouwd een jaar voor de opbouw, gedurende het komende jaar, al die dingen die de heer Marshall heeft genoemd voor die transformatie, daar is er een jaar al voor uitgetrokken, voorlopig een jaar. Daarna pas begint eigenlijk de feitelijke situatie. Het is goed dat je dat ook mee. Niet alles begint oktober, maar niemand blijft buiten de boot vanaf oktober. We gaan echt voor de duurzaamheid, zodat we niet opnieuw weer een lening hoeven te sluiten om de gaps die er zijn, want daarover praat je eigenlijk. Die zijn trouwens nu wel flink aangepakt. Dat project loopt heel erg goed, dus we hopen ook niet dit schooljaar, maar het jaar daarop, dat die hele, laat maar zeggen, het hele basisonderwijs goed op lijn is. En we hopen ook, want dat moet ik ook direct zeggen, we zijn heel erg hard bezig aan de wetgeving in place te krijgen op alle niveaus. Zowel lager onderwijs, of basisonderwijs, het beroepsgericht onderwijs, het secundair onderwijs en het tertiair onderwijs. We zijn bezig nu met al die wetgevingsproducten. Er zijn al een heleboel, maar we moeten het afronden en we moeten het aanbieden aan de DNA en daar zijn we mee bezig. Dat is ons fundament. Als de wetgeving in place is, dan weet ook iedereen waar hij aan toe is.